Kijkers van DVS TV, het weekjournaal met onder andere de trainer van het tweede van DVS 33, die samen aan kop staat met SDVB 2 uit de ploeg uit Barneveld. En zaterdag de heuse topper tegen inderdaad de kippen. Ja, nou, we kijken er naar uit. We zijn er ook klaar voor. We hebben een goede voorbereiding gehad. We zijn op trainingsweekend geweest. We hebben een aantal oefenwedstrijden gespeeld, waaronder afgelopen zaterdag tegen Ajax. De top of de, moet ik het even goed zeggen, de koploper in de hoofdklasse in West. Dat was een 4-4 uitslag en daar hebben we goed gespeeld. Dus wat dat betreft hebben we ons goed kunnen voorbereiden en we kijken er met vertrouwen naar uit. Dat was wel een unicum, hè? Want jullie speelden overdekt, hè? Op een echt voetbalveld, maar dan gewoon met zo'n overkapping. Hè? Ja, we speelden in de Adidashal en dat was een erg leuke ervaring. Het is wel even wennen doordat het licht wat anders is. En je moet wat wennen, het klinkt ook wat hol. Maar het was voor de jongens een enorm leuke ervaring. Het eerste van Ajax trainde voor ons in die hal. Dus ja, dat was al met al wel een leuke ervaring. Ja. En je hebt nog tegen Marken gespeeld. Dat was in dat weekend, geloof ik, hè? 1-1 tegen het eerste van Marken. Ja, tegen het eerste van Marken. Het was op trainingsweekend. We waren in Grollo. En toen hebben we bij HZVV in Hogeveen hebben gespeeld tegen Marken. En ook zij waren daar in de buurt op trainingsweekend. En dat was ook gewoon een erg leuke en nuttige wedstrijd. Er waren een aantal A-junioren die waren mee, dus die hebben ervaring op kunnen laten doen. Dus het was ook een prima weekend. Ja, bevielen ze die A-junioren? Ja, er zit absoluut talent in. Dus het zijn jongens met toekomst. Die wel vaker mee zullen gaan doen, hoop ik, met oefenwedstrijden bij het tweede. En dit trainingsweekend was een ideale mogelijkheid om hun te wennen aan de senioren. En zover ik van hun heb begrepen, hebben ze dat als erg leuk ervaren. En dan herhaal ik nog even de uitslag tegen Spakenburg 2. Want toen moest ik wel even een beetje glimlachen. Spakenburg 2, DVS 2, 1-9. Dan geloof je bijna niet. Nee, dat was voor mij als trainer ook een hele verrassing. En dat had ik ook vooraf niet gedacht. We hadden bewust naar een aantal ploegen gekeken ter voorbereiding op de competitie, waar we weerstand tegen zouden hebben. Dat hadden we ook van Spakenburg verwacht. Maar goed, met rust was het al 5-1. Uiteindelijk werd het 9-1. En dat was een vrij makkelijke wedstrijd. En het was leuk voor het vertrouwen, maar het was niet de wedstrijd waar we op hadden gehoopt. Kortom, je hebt het gevoel dat de jongens er klaar voor zijn. De heenwedstrijd was een voorstelling, hoorde ik van Hans van Adem, de coach van het eerste van STV Barneveld. En die spreek ik nog wel eens in mijn programma The Warming Up. En die gaf toen enorm hoog op over het tweede van DVS, over jouw team. Ja, en die wedstrijd hebben we ook echt goed gespeeld. Ik denk dat dat ook een van de betere wedstrijden was dit seizoen. Dus ik ga er niet vanuit dat het weer zo makkelijk gaat worden. Integendeel zelfs. Nogmaals, we hebben gewoon een hele goede voorbereiding gehad. De jongens die hebben er zin in. Die zijn erg gemotiveerd. En die willen heel graag winnen zaterdag. Ja, die jongens willen gewoon maar één ding. Dat is kampioen worden. En jij ook, hè? Ja, daar gaan we wel voor. Maar goed, het is nog 13 wedstrijden. Maar we hebben het trainingsweekend er wel over gesproken. En het is wel het doel om daar zo lang mogelijk voor mee te blijven doen. En als je bovenaan staat, dan kan je niet zeggen dat je er niet voor meedoet. Dus we gaan er absoluut voor. Maar makkelijk zal het niet worden. En het is zaterdag, aanstaande zaterdag, om? Om 11:30. 11:30. Dus supporters, kijkers, DVS TV. Kom allemaal kijken om 11:30. Hè? Ja. En heel veel succes namens DVS TV en alle supporters. Ja, heel erg bedankt en we kijken er enorm naar uit. Oké, nogmaals veel succes. En dan nu het lang verwachte moment voor het DVS Weekjournaal, DVS TV. Namelijk een interview met Basiel Camara. Basiel, hartelijk welkom, jongen. Dankjewel, Piet. Dank je. Basiel, luister, waar ik benieuwd naar ben. Waar ben jij geboren? Ik ben geboren in Apeldoorn. Je bent geboren in Apeldoorn? Ik ben geboren in Apeldoorn, ja. Maar je hebt wel twee paspoorten? Ik heb dubbele nationaliteit sinds kort, ja. Dat klopt, ja. Heb je Geert daar ook nog even over opgebeld of niet?
Geerling. Nee, Geert Wilders. Oh, Geert Wilders. Nou, laat ik dat maar niet doen. Hè. Nee, dat denk ik ook niet. Nee, inderdaad. Hey, hoe zit het verder met je interlandcarrière? Want het was even natuurlijk heel hectisch zo in de maand oktober, geloof ik, of zo. Maar hoe is het daar verder nu mee? De interlands zijn nu op een laag pitje. Maar ik hoop in februari toch mijn debuut te mogen maken voor het land van mijn vader. Ben je dat nou echt? En daar ga je dan eventueel een wedstrijd van, of misschien wel twee wedstrijden van DVS voor missen? Dat denk ik, of dat denk ik, dat hoop ik wel. Dat betekent dus dat je opgeroepen wordt. Verwacht je dat ook? Na de vorige keer, toen had ik het eigenlijk al niet verwacht. Maar nu merk ik toch dat ik er tegenaan zit. Dus dat het is toch een droom voor mij geworden. En die droom kan ik verwezenlijken. Dus. Ik had eigenlijk gehoopt dat je had gezegd dat je geboren was in Guinea-Bissau. Want dan hadden we daar natuurlijk even over kunnen babbelen. Maar goed, Apeldoorn. En je bent begonnen waarschijnlijk op je vijfde ergens op een clubpie. Ja, dat klopt wel. Ja, ja, bij GroenWit 62. Achter in Apeldoorn in de vierde klasse op zondag. Daar ben ik begonnen, ja. En toen was je gewoon nog een heel klein guppie. Ze zeiden dat ik toen al behoorlijk lang was. Maar voor mijn eigen was het natuurlijk was ik best wel kort. Maar volgens mij was ik toen al 1,80. Ja, ja. Ik vroeg me af, laatst dat doelpunt tegen Scheveningen. Had jij toen iets in je schoenen ingebouwd dat je toch een halve meter de lucht, maar dan ook nog een keer 3 seconden kon blijven hangen? Want het leek wel een dunk, man. Ja, ik, toen ik hem terugzag, dacht ik ook wel, dat was een behoorlijke sprong. Maar op dat moment dacht ik, ik ga voor die bal. En dan blijkt toch dat ik aanvallend wel kan koppen. Ja, precies, en afgelopen zaterdag dan denkt iedereen van nou, dan gaat hij weer mee naar voren en dan zal die wel weer met zijn hoofd en dan doe je het met je voet. Ja, inderdaad. Die was voor het intikken. Die had iedereen gemaakt, denk ik. Ja, jij gaat richting de topscorerslijst, Basiel. Was het maar zo'n feest. Nee, maar ik ben er tevreden mee, ja. Hey, over tevreden. Ben je helemaal tevreden met zoals het momenteel gaat bij DVS? In het begin was het natuurlijk even, niet helemaal basis. Maar op een gegeven moment, ik denk dat je van de 17 wedstrijden toch 15 wedstrijden in de basis hebt gespeeld. Ja, inderdaad. In het begin was het een beetje zoeken voor mezelf. Een beetje vertrouwen zoeken. Maar ik heb mezelf ook wat tijd gegund. Ik had ook tegen mijn vrienden en zo gezegd, het komt wel. En toen gingen we van systeem veranderen. Omdat de tegenstanders ook anders speelden. En toen begon het goed te lopen. Ja, en toen ben ik in de basis gebleven. En inderdaad, ik ben zeer tevreden met hoe het nu gaat. En ook qua team, hoe het nu gaat, top. En voor mijn gevoel ook met steeds meer zelfvertrouwen. Ja, inderdaad, dat is het ook. Ja, ik kwam nieuw hier, kende vrijwel niemand eigenlijk. En ik had toch wel even wat tijd nodig om een beetje te wennen, hoog niveau ook. Maar ik denk dat het na een paar wedstrijden het vertrouwen steeds meer begon te groeien. En nu nog steeds meer begint te groeien. Maar Ronald Hoek kende je natuurlijk al, want daar ging je altijd al kleren mee kopen. Ja. En doe je dat nog steeds, winterkleding en zo? Ik heb toevallig 24e wordt er weer geld gestort door DVS. Dus ik heb een paar tips gevraagd aan Hoek, wat ik kan aanschaffen. Hij heeft mijn mooie winterjas op de Weekamp-site laten zien. Dus. Dat is toch wel hartstikke mooi. Ja, dus die ga ik dan bestellen, denk ik. Ja. Dat is dus echt genieten, Basiel. Ja, dat is helemaal top, echt top. Hey, aanstaande zaterdag, hè, de grote revanche natuurlijk tegen Barendrecht, hè? Ja, inderdaad, grote revanche. Ja, Barendrecht, hele goede ploeg, heel goed middenveld. Maar thuis zijn wij gewoon goed, dus moet kunnen. Ik denk dat het zeker moet kunnen. En ik wens je daar in ieder geval hartstikke veel succes mee. Bedankt voor dit interview, Basiel. Het was mij weer een groot genoegen. Dankjewel. Traditioneel natuurlijk ook het interview met de trainer van het eerste, Roeland ten Berge. Roeland, afgelopen zaterdag, wat was jouw gevoel bij zo'n wedstrijd? Nou, achteraf dat er misschien wel meer in had gezeten. Maar ook wel dat... dat we gewoon heel veel dingen gewoon niet helemaal goed hebben gedaan. En als je dan gewoon heel realistisch gaat kijken, dan is denk ik gewoon die uitslag over de hele wedstrijd gezien gewoon terecht geweest. Lag dat ook niet een beetje aan de tegenstander en de manier waarop zij speelden met vrij vroeg druk zetten en bijna overal op het veld jagen achter DVS aan? En misschien is dat wel een goede voorbereiding voor de komende drie wedstrijden, want...
tegenstanders weten het nog van de heenwedstrijd. Ja, ik denk dat het ook te maken heeft met tegen wie je speelt. In dit geval als je tegen de onderste speelt. Ja, de wedstrijden gaan tellen nou. Iedereen gaat echt voor resultaat spelen. Dus het hoeft niet meer mooi, maar het wordt puur resultaatvoetbal. En deze ploeg die koos ervoor om gewoon heel veel druk te zetten. Iedere keer op de bal en de ruimte heel klein te houden. En dat deden ze gewoon goed. En het veld was heel zwaar. Dus het was heel lastig om toch die vrije middenvelden bijvoorbeeld in de opbouw te zoeken. En als ze hem dan inspeelden en dan was ik een balverlies, dan kwamen hun er heel snel uit. Dus ja, dat nam ook wel het risico met zich mee. En dan ben je ook een beetje voorzichtig daarin. En op een gegeven moment, als je dan toch wel die mogelijkheid krijgt om via een penalty op voorsprong te komen. En je gaat zo'n penalty maken, dan gaat er ook wat anders gebeuren tegen 10 man. Want dan gaan hun natuurlijk met die 10 man, zullen ze meer moeten komen omdat ze dan op achterstand komen. Maar in dit geval maken wij de panel niet en dan blijft het gelijk. En dan hebben hun dus de kans om maar gewoon de tweede helft eigenlijk dat punt te verdedigen. En dat deden ze dus heel ver of wat verder terug dan de eerste helft. En dan is het heel moeilijk om er doorheen te komen. Je had het over het veld. Hè. Hoe typeer jij nou zo'n veld? Want ja, Lisse die laat hem door de groundsman van Feyenoord doen. Op zich, toen ik eraan kwam lopen, dacht ik, nou, het is een redelijk egaal veld voor midden in de winter. Gewoon gras. Maar toch viel het een beetje tegen. Waar zit hem dat dan in? In het weer. Maar ja, kijk, we hebben voor de winterstop hebben we tegen Rijnsburg gespeeld. Ik had het idee dat veld wel redelijk was, nog wel redelijk vlak. Voor de rest, ja. Kon je ook wat sneller combineren? Het leek wel alsof het hier wat stroperig was. Ja, wat dikke gras of zo, hoe ze dat noemen, ik weet het niet. Maar, in ieder geval geen hardgras. Nee, geen hardgras, nee. Nee, dat hebben we nu met dit weer. Nee, maar ja. Het was in die zin was het wel heel zwaar. En dat had denk ik te maken met dat de bovenlaag wel wat zacht was. En, en het veld was ook wat klein. Het was een heel smal veld. Dat weet John altijd weer. Als hij zo'n positiespel uitzet, dan weet hij altijd precies van is het een groot veld of een klein veld. En dat heeft ook nadelige gevolgen. Zeker ook tegen 10 man. Want als een ploeg normaal heel compact gaat spelen, ja, dan krijg je ook nog wel eens dat je ze wat kunt lokken. Dat er wat ruimte achter komt te liggen. Maar ja, er lag bijna ook geen ruimte nou in. En met dat zware veld en ook wel hobbelig, neem je gewoon veel meer risico als je dat korte combinatiespel wil spelen. Nou, denk ik dat er een hele belangrijke fase aankomt. Ik noem het maar even de revanche-fase. 3 wedstrijden die we in de eerste helft van de competitie achter elkaar verloren. En precies die 3 tegenstanders staat ons nu te wachten. Ja, kijk, ik bekijk het eigenlijk gewoon maar zo van dat wij... Je probeert eigenlijk tegen elke tegenstander weer te kijken van hoe heb je de vorige keer gedaan, waar heb je winst behaald, wat ging goed, wat ging er niet goed. En wij hebben inderdaad die ploegen die er nu aankomen, hebben wij een aantal fouten gemaakt. Maar goed, het is niet zo dat wij dan deze wedstrijden weer moeten gebruiken om dat beter te doen. Want dat hebben we eigenlijk in de periode hiervoor al gedaan. Dus dat moeten we eigenlijk gewoon achter ons laten. Kijk, gaat er nu wel even om van, ga je die fouten niet meer maken? Dan ben je wel benieuwd naar, want het zijn natuurlijk wel ploegen die bovenin draaien. Van wat is het kwaliteitsverschil dan? Hè? Dus waar zit het er dan in? Zit het in individuele kwaliteit? Of kunnen wij echt dus, en daar heb ik alle vertrouwen in, dat we als team zo gegroeid zijn, dat wij gewoon heel goed weerstand kunnen bieden tegen gewoon top 5 ploegen. Allereerst natuurlijk Barendrecht. Nou, daar werd het 5-2. De oorzaak vrij duidelijk. Maar daar ga je natuurlijk nu wel wat op verzinnen. Nou ja, kijk, die fouten die zijn er gewoon die toen gemaakt werden, die maken we gewoon nou niet meer. Hè? En dat, daar moeten we wel heel attent op blijven. Maar dat had ook gewoon met keuzes te maken. Had ook wel met de druk zetten van hun te maken. Maar ook met keuzes van ons. En ik weet nog dat we daar ook een goede tweede helft speelden nog. Alleen toen was de marge gewoon te groot. Maar ik weet wel nog dat we toen de tweede helft redelijk dominant waren daar. En daarom maakt het voor mij ook heel interessant. Dat je denkt van nou, je begint weer op nul zaterdag. En eens kijken van hoe hou je je tegen zo'n goede tegenstander. En kunnen wij onze geliefde spel spelen tegen zo'n goede tegenstander. En is iedereen fit? Ja, het is kijk, natuurlijk een aantal jongens die moeten nog wat fitter worden door middel van veel te voetballen. Emran is alleen nog buiten de groep. Christian gaat ook een goede kant weer op. Die traint deze week ook weer redelijk veel mee.
En ja, voor de rest zijn we zo goed als fit. Ja, Daan is bekend. Heiko Epe heeft nu met het tweede meegespeeld. Hoe gaat zo'n jongen die toch van PEC Zwolle komt en waarvan ik eigenlijk persoonlijk had verwacht, nou, dat wordt zijn geheide basisspeler. Hoe gaat hij daarmee om? En hoe ga jij met hem daarmee om? Nou ja, hoe gaan we met elkaar om? Dat is praten. He, dus dingen uitleggen. Wat kan hij beter doen? Wat gaat goed? En hoe komen we zover weer dat hij weer dichter tegen de basis aankomt of dat hij weer basis gaat spelen? Nou, dat bespreken met elkaar. En daarin kwam ook wel naar voren dat hij ritme wil houden. Dat hij wil blijven spelen. En daarom is het ook goed dat hij dan een wedstrijd in de tweede speelt. Maar het is vooral gewoon goed blijven communiceren met elkaar. Okay. Nou, een hele goede communicatie gewenst van de week. Verder een goede training en een goede voorbereiding voor de wedstrijd tegen Barendrecht. Ik kan hem 11 opstellen. Dus ja, het is keuze maken. Oké, okay. Succes. Okay, dank je.